Ja, en hoe je het bekijkt, bekijk je het. Van den Berg bestaat toch nog maar 5 maanden in Nederland. Ad, wat is nou het unieke aan jullie situatie? Dat wij geen Nederlandstalige muziek maken. Nee, het unieke van onze situatie op het ogenblik is dat we een contract hebben aangeboden gekregen met een Amerikaanse platenfirma. En daar hebben we dus een LP voor opgenomen. En die is inmiddels over het grootste gedeelte van de wereld uit. Inclusief Nederland, jazeker. En die is pas in Amerika uitgekomen. En dat zowel de LP als de singles en de Billboard top 100 binnengekomen. Jullie zijn een paar weken geleden teruggekeerd vanuit Engeland. Hoe waren jullie ervaringen? Prachtig. We hebben 20 optredens gedaan in het voorprogramma van de Michael Schenker Group. En die zijn geweldig verlopen. Ik kan niet anders zeggen. Ad, jullie gaan naar Amerika. Dat in verband met de single die binnengekomen is in de Amerikaanse hitlijsten. Ja! Wat gaat er gebeuren? Nou, over anderhalve week vertrekken we naar Amerika dus. Voor een maand of twee, waarin we uitgebreid gaan toeren in het voorprogramma van de Ozzy Osbourne Group. En dat is de jongen die vroeger bij Black Sabbath zat en die is nogal populair in Amerika. Dat houdt dus in dat we in zalen spelen tussen de 15.000 en de 20.000 man zo'n beetje. Leven jullie echt als rock'n'roll sterren of is het keihard werken? We proberen af en toe te leven als rock'n'roll sterren, want nu zijn we niet verder gekomen dan glaasjes melk, fruit, af en toe. Lukt dat niet zo, hè? Jawel, nou we zien. Zag ik daar een opzien gebaar in de hoek? Nee, we leven vrij gezond eigenlijk. We hebben ons laten vertellen dat we zelfs bijzonder gezond leven. Maar misschien dat we er wat aan kunnen doen binnenkort. Oké, vanuit Nederland zullen we de lijst in de gaten houden. Heel veel succes, jongens. Dankjewel. Okay.
En dat was Vandenberg met Burning Heart. We wensen de groep natuurlijk veel succes in Amerika. Maar het kost Countdown wel een verslaggever. Want Kees Baars, die inmiddels manager van de groep is geworden, gaat met ze mee. Vandenberg speelt overigens op 21 januari live in het radioprogramma Countdown Café. Je kan daar ook afscheid komen nemen van Kees Baars.